We komen net van Klein Bonaire af. We hebben daar een green turtle nest gevonden. En geconformeerd ook. En we hebben een hawksbill nest ook gevonden. Alleen die ligt dicht op de waterlijn. Dus de kans is groot bij hoogwater dat het nest verdrinkt, zeg maar. Hutten van No Name Beach, dus dat is, ja, daar rennen allerlei mensen overheen. Dus omdat het ook nat is daar en het water gaat er overheen, hebben we het moeten verplaatsen naar een veiligere plaats, een beetje hoger in de duinen. Dus dat ze daar safe zijn en dat ze daar zeg maar met een dag of 50, 60 gaan ze uitkomen. Dus dat, zolang moeten ze veilig zijn. We gaan nu terug weer naar Klein Bonaire. We hebben even materiaal gehaald en we gaan een barrier om het nest heen zetten. Zodat mensen niet over de plek gaan lopen. Dus dat is onze taak vandaag. Maar die nest die wordt later normaal, komen de turtles eruit als het zo verplaatst? Ja, dus de STCB staat voor dat alles natuurlijk gebeurt. Ja, en waar we kunnen helpen, helpen we. Dus in dit geval bijvoorbeeld dat we dus zien van oké, dit gaat gewoon op voorhand gaat het gewoon mis. Ja, dat nest gaat verdrinken en gaan we verplaatsen. Maar we kunnen het alleen maar verplaatsen als het helemaal vers is. Als het dus afgelopen nacht gelegd is. Dan kunnen we het verplaatsen. Ligt het langer, dan kan je het eigenlijk niet meer verplaatsen. Het was een nest van net gisteravond, laten we zeggen. Van gisteravond laat. En dat moet je ook heel voorzichtig doen. Je moet echt heel voorzichtig die eitjes uit het nest pakken. En dan doen we ze in een emmertje. En dan worden ze naar een nieuwe locatie gebracht. Maar dat gaat echt heel voorzichtig pakken en dezelfde positie neerzetten. En dezelfde positie gaat u dus ook weer het nieuwe nest in. Wat we al gegraven hadden. Dus het is toch niet zo'n makkelijke werk, laten we zeggen. Nee, dat kost wel even wat zweetdruppeltjes als het al niet zo warm was. Ja. En nu gaan jullie terug om die nesten veilig te zetten? We gaan nu een barrier zetten. En om dat veilig te zetten, maar dat ben je op No Name Beach is. Dus het is waar de toeristen allemaal zitten. En we willen niet dat ze op een nesten gaan zitten. En zeker niet gaan barbecuen en zo. Want dat kan echt niet.